maandag. Ik haat maar de raarste dingen. Tring, tring, Ja, lap zal gaan beginnen. tring, tring. Hallo met kabouter Wesley. Hallo met kabouter Wesley. Wie is dit? Kabouter Wesley, Ik bel vanuit de verre toekomst. Ik geloof u niet. je trekt 3 maal per dag aan je Oké, pik. ik geloof u. Zeg, kom eens af en breng een boek kaarten mee. Die mannen hier willen leren kleuren wiezen. Een onwaarschijnlijk spannend tijdreisavontuur later. Schoppen mee. Ja, wat is het nu? Schoppen of kleine miserie? Oké, dan gaan wij voor 8 slagen. Even later. Nog 2 slagen en ze zitten erin. Dat wordt kennen, dat gaat niet rozen. Broer. Ten eerste, het is troel. En ten tweede, je moet dat bij het begin van het spel zeggen. Achterlijke metten. Jesus Christ, toen kabouters uit de toekomst connect die kaarten. Excuse. 114 punten. Zeg, wij gaan dan een keer terug naar het verleden, hè. Even later. Oei, te ver. Einde van dit leerrijke avontuur over de gevaarlijke combinatie van tijdreizen en kleurenwiezen.